Hallo, daar zijn we weer. Leuk dat jullie weer kijken. Na 2,5 jaar onderweg te zijn in een camper leek het ons een mooi moment om eens te vertellen hoe dat nou zo is. Veel mensen sturen ons vragen of opmerkingen. En dan lijkt het altijd alsof mensen allemaal als grote nadelen zien het leven in een kleine ruimte. Ja, terwijl wij dat eigenlijk helemaal niet zo ervaren. Dus daar gaan we eens even dieper op in. Ja, het leven op een kleine leefruimte. Laten we daar maar eens mee beginnen. Want ja, dat is het. We hebben gewoon een kleine ruimte en dat heeft ook wel gewoon zo zijn uitdagingen. Zeker. Maar ook alweer zo zijn voordelen eigenlijk. Want Je bent zo klaar met poetsen natuurlijk. je bent zo klaar met poetsen en zo heeft eigenlijk het ene nadeel heeft weer het andere voordeel. Want het is wel heel snel een zooi. Ik bedoel, op het moment dat jij moet klussen, dan moet al het gereedschap onder het bed van Carlijn, het onderste stapelbed, uitgehaald worden. Dan ligt hier meteen het hele gangpad vol met spullen. En hetzelfde als de kinderen spelen, die halen de Lego uit en de kleurtjes en nog wat anders. Ja, dan ligt het hier bezaaid met speelgoed. Precies. Maar ja, aan de andere kant, het is ook wel weer heel snel opgeruimd. Want alles is heel dichtbij. Je hoeft niet eerst het hele huis door om alles op te bergen. En dat is hetzelfde zo met poetsen ook. Ik bedoel, Eens. maak je kwaad een ochtendje en dan heb je het hele huis wel gehad eigenlijk. Ja, en als de temperaturen ook maar enigszins comfortabel zijn, dan zijn we eigenlijk ook altijd wel buiten te vinden. Behalve als de kinderen aan het knutselen zijn overigens, wat ze dus nu aan het doen zijn. Maar het fijne aan onze camper is dat we dus binnenkomen in onze natte ruimte. Waar we dus douchen, wassen, naar de wc gaan. Onze garderobe is daar. En ja, daar kun je dus gewoon heel makkelijk je vieze schoenen uittrekken, je natte kleren. En zo stap je dan eigenlijk relatief in ons mooie, schone huis binnen. Waar we heel lekker in de zithoek zitten. En de kinderen die zitten te wachten tot ze kunnen vertellen wat ze gemaakt hebben. Vertel. Een unicorn Een card. unicorn card. En wat heb jij gemaakt? En een knuffeltje. En een knuffeltje aan jij? En zij mag hem lenen, Carlijn. Oh, en wat heb jij gemaakt dan? Totdat mijn baby er weer terug is. Heb je dat gemaakt? Wow. Een salamander. Een salamander, wat nog meer? Stinkdier. En een stinkdier. Oeh, dat stinkt. We zijn eigenlijk gewoon heel erg blij met de indeling van onze camper. En dat maakt dat we eigenlijk gewoon heel comfortabel leven op die paar vierkante meters. We hebben gewoon een hele grote zithoek. Waar we gewoon riant met z'n vieren kunnen zitten. Sterker nog, we hebben er al 2 keer met z'n 9 aan gezeten om te eten. 5 kinderen wel. Maar daar kunnen we gewoon heel comfortabel met z'n vieren zitten. De kids kunnen daar knutselen en doen terwijl ik met de laptop ernaast zit. Of wat dan ook. En wij s'avonds lekker loungen, net alsof je een loungebank hebt eigenlijk. Ja, dus dan kunnen we echt heel erg relaxed zitten. En ook is gewoon de camper in het algemeen hebben we zo efficiënt mogelijk proberen in te delen. En alle ruimte die er is, die wordt ook 100% benut. En zo zitten de kinderen inderdaad ook wel eens in het gangpad te spelen. Omdat ze daar gewoon beter kunnen bouwen of wat dan ook dan op tafel. Klopt. En dat is soms wel irritant op het moment dat je dan naar de wc moet en over zee heen moet stappen en op Lego blokjes gaat staan. Maar Verder, prima. dat is ook alweer de charme van de camper, denk ik dan. Een kleine keuken. Om eerlijk te zijn, we hadden dus voordat we de camper gingen bouwen, voordat we überhaupt dit plan hadden, waren we bezig met een aanbouw voor een grote keuken. Dus van de wens van een grote keuken gingen we naar een heel kleintje. Maar wel met een wisselend uitzicht iedere dag. Nee, maar zonder dolle. Ja, die kleine keuken, dat is gewoon een kleine keuken. Maar ja, alles ligt ook wel weer heel erg dichtbij. En ja, je wordt er ook creatiever in of zo. Ik weet niet. Ik kan niet zeggen dat ik het echt heel nadelig vind. Ja. Ik merk wel dat ik wat minder Uitgebreid koken. Ik kook wel wat minder uitgebreid. Dat in ieder geval voor de kinderen vond ik dat altijd nog wel heel erg leuk om van alles uit te gaan proberen. Dat is nu minder. Maar dat is ook wel een beetje omdat je we slaan meestal voor groot boodschappen in. Dus het is niet dat je vaak tussendoor van alles kunt gaan bijhalen. Je kookt toch gewoon met de dingen die je hebt. Met het eten wat je hebt. Ja, en als je keukenapparaten zoals blenders en dat soort dingen wilt gaan gebruiken, dan wordt het ook snel een zootje natuurlijk. Ja,
dan helemaal. Maar ja, ook veel van die apparaten hebben we ook wel gewoon thuis gelaten. Eens. Maar dat is ook gewoon compromissen maken. Dus ik kan niet zeggen dat ik dat... Tuurlijk, ik denk als we nu in een huis zouden gaan wonen, dat dat wel anders zou zijn. Klopt, zeker. Maar ik zou het zeker niet inruilen. Het is niet dat ik het nu heel erg mis. Omdat je toch gewoon een soort van groeit met de riemen die je hebt. En straks, dat werkt ook gewoon. Als we in Mexico zijn, dan kun je er ook lekker gewoon een streetfood pakken. En dan heb je ook weer wat anders. Ja, precies. Dus dan komt daar de afwisseling wel. Maar ja, nu precies. doe je net alsof ik niet afwisselend kook. En dat vind ik nou ook wel niet helemaal waar. Toch? Ik vind wel dat ik afwisselend kook. Maar goed, dat is misschien wel weer voor in een andere video. Het opslaan van spullen, dat is natuurlijk wel een uitdaging. We zijn flink geminimaliseerd. We hebben best wel veel verkocht ook vooraf. En een klein deel van de inboedel is in de opslag gegaan. En we hebben wel ook weer... Ja, alles is heel efficiënt. Dus alle hoekjes, alle niches waar wat kan... worden gevuld. En we hebben ook nog wel wat meer niches ontdekt zo in die 2,5 jaar. Dus er zijn toch wel steeds meer dingen bij dan dat er echt dingen uitgaan. Maar ja, dat is wel heel efficiënt. Maar het zorgt er wel voor dat je gewoon heel erg keuzes moet maken in wat neem je mee. En soms kosten dingen veel meer tijd. Want een schroevendraaier, dan moet je weer helemaal onder het bed in. Moet je alles eruit halen. En dan is het niet even snel een schroefje vastdraaien. Dus dat soort stomme dingen die kosten soms dan wel weer meer tijd. Ja, het klopt. Het is wel dat je dus goed nadenkt van waar laat je spullen. De dingen waar je gewoon veel bij moet zijn. Die liggen vooraan. En bepaald gereedschap waar je gewoon in principe bijna niet bij hoeft. Ja, dat ligt dan helemaal ver achteraan. En dan moet je inderdaad alles eruit halen om daarbij te komen. Ja. Zeker. Douchen, daar moeten we het ook misschien nog wel heel over hebben. Ja, douchen, dat is wel echt een heel stuk korter. Nu hebben we best wel flink water. We nemen 500 liter water mee. Maar daar wassen we ook mee. En ik denk dat dus op zich is dat waterhoeveelheid is niet direct het limiet, maar eigenlijk meer de grootte van de boiler. Yes. Uiteindelijk is een warme douche toch lekkerder dan een koude douche. En zeker in de winter is dat nog wel een uitdaging. Dan, alles is afhankelijk van hoe warm je en koud je normale water is. Want maar als je water standaard temperatuur al 25 graden is, dan kunnen we best lang douchen. Dan kunnen we best wel een lekkere douche nemen. Maar zoals nu, als het 's nachts echt flink vriest en de camper koelt al een beetje af, dan is dat water echt koud. En dan wordt het een hele korte douche. Precies. Dan heb je inderdaad niet zo heel veel lekker temperatuur water over. Precies. Dus dan is het inderdaad een vlot douche. Dus dat is gewoon in de praktijk haren nat maken, in shampoo en in tussentijd de kraan uitzetten en niet laten lopen. Dus dat klopt. Zo'n lekkere lange douche, toen we in Nederland waren, dan kunnen we daar ook wel weer extra van genieten om even lekker een paar minuten onder die straal te staan. Maar ik moet zeggen dat ik dat lange douchen, ik kan dat eigenlijk ook niet meer zo goed. Ja, ik weet niet. Beetje verleerd, denk ik. Ja, we waren laatst bij vrienden en dan zeiden ze, ga maar lekker lang douchen. Dan ben je toch inderdaad best snel klaar in verhouding tot vroeger. Ja, klopt. Dat zijn we dan toch een beetje verleerd. We zijn toch heel bewust geworden met het water wat we verbruiken. En dat is eigenlijk ook deels wel goed. Ja, dat denk ik ook. Ja, het camperleven verder kan periodiek ook wel insecten met zich meebrengen. En we hebben wel heel mooie horramen, maar... Ze zijn niet altijd even dicht. Ja, en soms denk ik wel dat ze dicht zijn. Maar ik heb geen idee hoe die beesten weer naar binnen komen. Dus daar waren we wel heel erg bang voor toen we naar Alaska gingen. Dat is ons gelukkig ontzettend meegevallen. Maar dat lag niet aan de horen? Dat lag niet aan de horen. Dat lag gewoon aan het feit dat er dus heel weinig muggen waren deze zomer. Op de plekken waar wij waren. Op de plekken waar wij waren. Want we hebben daar in Zweden inderdaad wel eens heel erg last van gehad. Dan, geen idee hoe ze binnenkomen. Maar dan zwermde het vol met insecten. En ook in Canada sommige plekjes. Ja. Maar op zich, daar heb je natuurlijk ook in een gewoon huis wel wat last van. Maar geen idee. Misschien wel minder. Dus dat is wel een irritant iets. Daar komen ze geen zin. Ja, nog een leuk weetje om te benoemen misschien is dat wij met ons hoofd slapen aan de kant waar we het hoogste staan. We zijn namelijk niet meer zo kritisch in het recht staan. Ja, het is mooi als we recht staan, maar op het moment dat het een beetje afwijkt, dan zijn we eigenlijk te lui om dan de mooie houten blokken, om die dan eruit te halen, die eronder te leggen. Ja, die moet je dan de dag daarna moet je die er weer in leggen. Dan is het nat. En dan daar hebben we niet altijd zin in. Dat doen we eigenlijk vooral wel als we weten dat we gewoon in ieder geval langer dan 1 nacht op een plekje staan. Dan streef ik er nog wel naar om
om recht te staan. Of vind jij dan ook altijd snel dat ik niet zo moeilijk moet doen. Maar dan vind ik dat nog wel fijn. Want ik vind het vooral met koken irritant. Weet je, op het moment dat je dan olie in de pan hebt, dan schuift dat allemaal naar één kant bijvoorbeeld. Dus het is gewoon soms wel irritant. Maar qua slapen leggen we gewoon ons kussen neer aan de kant die het hoogste staat. En als we gaan douchen, dan moeten we wel altijd even er goed voor zorgen dat we dus goed staan. Dat we juist schuin staan en dan eigenlijk nog een beetje zo naar achteren. Zodat het water gewoon makkelijk het doucheputje inloopt. Dus ja, dat is ook zo'n lekkere praktisch ding van het camperleven. Ja, airconditioning, die hebben wij dus niet. We hebben ervoor gekozen om geen airconditioning te doen. Hebben we daar spijt van? Weet ik nog niet. We moeten nog naar Centraal-Amerika. Dus ik ben benieuwd hoe daar de warmte ons gaat bevallen. We hebben nu ook wel eens 35 graden of zo gehad. De uitdaging is vooral als het dus 's nachts niet afkoelt. Want dan wordt het gewoon ook heel slecht koel in de camper. We zijn echt heel goed geïsoleerd. In de zin dat we dus nu... de afgelopen nacht hebben wij zeker min 5 graden gehad. En Meer. Geen idee. En overdag is het dan wel zo tussen de 15 en de 20 graden met een zonnetje. Dus overdag warmt het dan wel lekker op. Maar we hebben 2 keer de verwarming 's ochtends heel even aangehad. Dan is het zo'n 13, 14 graden in de camper. Maar dat is het. Dus we kunnen echt wel goed tegen de kou. Maar dat betekent ook dat als het in de zomer de hitte in de camper zit, dat die er ook gewoon wel wat minder makkelijker, minder goed uitgaat. We hebben wel een ventilator, dus die zetten we dan vaak wel aan met een openstaand raampje, dat je toch een beetje luchtcirculatie krijgt. Zeker. Maar koelt het niet af, dan is dat best wel een nadeel. Ja, de reden dat we daar niet voor gekozen hebben is ook wel gewoon een stukje stroomverbruik. We staan eigenlijk nooit aan de stroom. We hebben sinds dat we vorig jaar Nederland hebben verlaten geen walstroom meer gehad. We hebben alles op zonnepanelen gedaan. Ja. En ga je een airco laten draaien, die trekt zo je accu's leeg. Dus precies. Dat kun je alleen maar misschien wel tijdens het rijden doen. Maar... tijdens het rijden gebruiken. Of als je inderdaad aan de stroom staat. Dus we hebben dat gewoon nog opengelaten. In de zin van, dat kunnen we altijd nog doen als het echt nodig is. Want even doorgaan op dat stroomverbruik. Ja, we gaan wel heel anders om met stroom dan voorheen. Nog, op zich keken we er wel naar. Ik bedoel, wij lieten geen lampen aan als het niet nodig is en dat soort dingen. Maar nu... verbruik je als je opwekt. Dus je doet je laptop oplaaien als de zon schijnt. Zodat je 's avonds je omvorm bijvoorbeeld niet of minder aan hoeft. Ja. En, warme was draaien, dat gebeurt eigenlijk zo. Tussen 11 en 1? Tussen 11 en 1. Want die trekt ook gewoon wel de accu's leger. Dus dat doen we dan eigenlijk op het moment dat je dus nog voldoende zon hebt om dat ook gewoon weer omhoog te krikken. Precies. Dus zo ben je wel echt heel anders. En niet douchen en warme was op dezelfde dag natuurlijk. Nee, douchen en warme was dat. Dat ligt eraan. Want we zetten ook vaak de boiler, sorry, ik kwam er even niet op. We zetten de boiler ook vaak pas aan op het moment dat we gaan rijden. Want de dynamo laat ook de boiler op. Ja, dus zo kunnen we wel vaker de boiler aan was. Ja, dus kort gezegd zijn we veel bewuster met de energie die we hebben en die we verbruiken. En in de praktijk gaat dat gewoon hartstikke goed. Maar je moet er wel gewoon heel erg bewust van zijn. En soms moet je een warme was gewoon een paar dagen uitstellen, omdat je weet, het wordt vandaag niet zo zonnig. Nee, precies. Daarom hebben we ook gewoon genoeg ondergoed mee. Precies. Ja, dan het 24 uur per dag, 7 dagen in de week op elkaars lip zitten. Ja, dat is inderdaad zeker wel eens intensief, maar vooral ook gewoon heel erg fijn. We vinden het heel fijn om deze tijd met de kids zo intens te beleven. Ik bedoel, ze zeggen, je hebt 16 zomers. Ja, ergens in die tienerjaren vinden ze allerlei andere dingen veel belangrijker dan papa en mama. En het is gewoon heel fijn om nu die herinneringen maken en ook gewoon op een ongehaaste manier dat zo te beleven. Ik bedoel, we zetten nooit een wekker. Zelden. We worden iedere ochtend wakker alsof het zondag is. En hebben gewoon een hele fijne tijd zo samen. En dat merken we ook gewoon aan de kinderen. Ze zitten goed in hun vel, zijn allemaal ontspannen. En dat vinden we ook gewoon heel erg belangrijk om het aan de kinderen mee te geven. Ja, tuurlijk is dat ook wel eens heel intensief. Ik bedoel, ze hebben ook gewoon hun buien. Iedereen heeft zo zijn buien, dat wou ik net zeggen. En dan is het inderdaad wel gewoon een kleine ruimte. En
Maar daar word je ook soort van creatief in. Ik bedoel, als je tijd voor jezelf nodig hebt, ja, dan vind je dat vooral buiten. Binnen natuurlijk. Ik kan de wc-deur dichtmaken en ik kan voor in de cabine gaan zitten. Maar Dat schiet niet op natuurlijk. ja, heel veel brengt dat natuurlijk niet. Dat is hetzelfde voor privacy. Wil je privacy in een camper? Dat bestaat niet. Dat lukt je gewoon niet. Nee, maar tijd voor jezelf, ja, dat is vooral erop uitgaan. Ik ga er vaak wandelend wel eens op uit. Even, nou, ik vind het wel lekker. Gewoon even een paar uurtjes alleen wandelen zonder anderen om me heen. Ik heb meer dat ik gewoon tijdens het autorijden gewoon mijn koptelefoon opzet. Even lekker muziek en gaan. Gewoon niks aan je oren of gewoon... Ja, jij wel wat aan je oren. Geen kinderen of volwassenen geluiden. Ja. Dus, gewoon lekker s'avonds mijn filmpje. Dat heb ik altijd al gehad. En dat vind ik ook nu wel lekker. Gewoon klik en dan even weg. Ja, dus zo doen we dat eigenlijk allebei wel op een andere manier. Ik merk zelf ook wel dat ik op een of andere manier minder tijd voor mezelf nodig heb. Ja, ik denk dat dat toch te maken heeft dat mijn hoofd minder vol zit. Minder hectisch. Dus dat ik ook minder tijd nodig heb om af te schakelen of zo. Ik weet niet zo goed hoe ik dat moet uitleggen. Maar ik merk ook wel dat ik gewoon even die rust voor mezelf, die tijd voor mezelf ook wel gewoon vind in een lekker wandeling die we met z'n allen maken. Dus natuurlijk niet dat we de hele tijd door aan het kletsen zijn of zo. Dus ja, daarvoor kan ik dat ook eigenlijk al wel vinden. En bij mij merk ik eigenlijk niet echt verschil. Ik vond altijd wel lekker een saunaatje mee te pakken. Dat had ik wel vaker nodig. Gewoon even een dagje gewoon helemaal niks. En dat had ik gisteren bijvoorbeeld hier in de Hot Spring gewoon de hele avond gewoon wat sterren kijken. Dus dat soort dingen zijn dan wel vergelijkbaar. Dus We staan bij een hele leuke Hot Spring hier. Het is wel druk nu op de parkeerplaats. Het is zondag. Maar het zijn wel heerlijke, lekkere, warme, hete bronnen. Dus Precies. Dat is wel lekker. Ja, en de avonden, hoe die er bij ons uitzien. Veel mensen denken, denk ik, dat wij tegelijkertijd met de kinderen gaan slapen. Dat doen we absoluut niet. De avonden die zijn een soort van heilig voor ons. Zeker. Als de kinderen slapen, nou ja, eigenlijk doen we vooral ieder ons eigen ding in de avonden. De kinderen die gaan wisselend slapen. Momenteel gaat het fantastisch. Slapen ze heel erg snel. Maar in de zomer in Alaska was dat best wel een uitdaging. We kunnen het echt wel heel donker maken. Maar dat 24 uur per dag licht, dat zorgt wel iets voor dat biologische klokje dat gewoon niet zo lekker werkt. Dus in de zomer gaan ze altijd wel moeilijker slapen. Maar als ze eenmaal slapen, dan hebben we gewoon, kunnen we doen laten wat we willen. Dan hebben wij eigenlijk wel een soort van privacy. Dan hebben wij een soort van privacy. Nee, dan kunnen wij ook echt gewoon met andere mensen hier binnen zitten kletsen. Drankje doen, borrelen, gezellig maken. Ja, ze worden daar dan echt niet wakker van. Dus dat is echt wel heel erg fijn. Zeker. Dus nee, we gaan niet met onze kinderen slapen. Sterker nog, we gaan eigenlijk veel te laat slapen. Want we genieten dan ook wel heel erg van even... Tijd voor jezelf. Niet die kwebbelende kindermondjes naast ons. En gaan we eigenlijk gewoon te laat naar bed soms. Ja. Maar, en je moet dan lekker druk met je filmpje maken en ik met kijken. Ja, precies. Ik maak, jij kijkt. Ja, nou, een prachtige verdeling. En het uitzoeken wat we allemaal gaan doen. Dat zijn dingen waar we ons vooral 's avonds inderdaad mee en die kosten stiekem ook wel veel tijd eigenlijk. Ja, absoluut. Ja. En het blijft een uitdaging. En dat hadden we natuurlijk hiervoor ook al. Het blijft ook echt een uitdaging om gewoon tijd voor elkaar daarin te maken. Nu beleven we alles samen. Dus in dat opzicht is dat ook wel wat tijd voor elkaar. Maar echt met z'n tweeën. Ook dat schiet er dan toch vaak gewoon bij in. Omdat ieder dan toch een beetje in zijn eigen ding zit. Dus daar proberen we ook echt wel heel bewust soms van... het is een mooi plekje, zo even lekker een vuurtje maken. En daar heb je nu ook best wel voor die firebands waar je dan gewoon niet mag stoken. Dat vind ik ook erg jammer. Dat is vaak echt de zomer waar je dan lekker zomeravond hebt waar je net lekker buiten kan zitten. En dan dan mag dat niet. Ja. En ik heb vanavond beloofd om nog even lekker een uurtje mee in de hot spring te gaan zitten. Om even lekker sterren te gaan kijken. Nee, dus dat zijn wel dingen waar we gewoon ook nog steeds heel bewust voor moeten kiezen. Van eventjes even niet die computer aan. Even gewoon gezellig samen een spelletje doen. Even kletsen. Dus... Lijkt wel alsof je thuis bent. Het blijkt wel gewoon het normale leven. We kregen echt letterlijk de vraag... Hoe zorg je er nou voor dat je het gezellig maakt als je 24 uur per dag, 7 dagen in de week met elkaar samen bent? Ja, ik denk dat daar de grootste boodschap in is. Ja, blijf communiceren. Blijf communiceren wat je behoeftes zijn. En, hoe moeilijk ook. Maar gewoon neem die tijd ook voor jezelf of voor elkaar op het moment dat je het nodig hebt. Want dat is gewoon heel belangrijk. Ja.
Ja, als je op deze manier reist, dan ben je er ook gewoon heel erg op jezelf aangewezen. Nu waren we dat eigenlijk al soort van gewend. We verhuisden van Limburg naar Brabant, waar we niemand kenden en toch ook gewoon weer ons eigen netwerkje moesten opbouwen. Dus nou, dat hield ons niet tegen in dat opzicht. En ja, dat gaat ons eigenlijk ook gewoon wel prima af. Nu, ja, we zijn natuurlijk niet de enige die dit doen. Er is eigenlijk ook een soort van wel een hele reizigerscommunity, om het zo maar te zeggen. Veel Facebookgroepen waar je toch je vragen kunt stellen en in dat opzicht. En je komt mensen tegen onderweg en soms klopt. betekent wat voor de ene en dan is die ander iets voor jou. En mensen zijn echt bereid om je te helpen als je langs de kant van de weg staat. Ja, precies. Dus, zo doen wij dat inderdaad andersom ook. Precies. Dus in dat opzicht, ja, het is op jezelf. Zeker in cruciale momenten. Maar ja, het is ook wel weer gewoon een eigen wereldje, zeg maar. We hebben wel wat maatregelen. Of in ieder geval wat opties op het moment dat er een probleem is. We hebben bijvoorbeeld een Garmin InReach. Dus dat is een kleine satellietcommunicator. Waar we in nood op een knop kunnen duwen. En dan worden dus alarmdiensten ingeschakeld. En dan krijg jij ook wel weer een bericht. En dan ga je eigenlijk soort van sms'end kun je dan al contact leggen. Dus ja, dat is zeg maar onze ultieme backup. En we hebben dus Starlink, satellietinternet. Dus ja, we kunnen daar via bellen, via Skype of wat dan ook. Dus in dat opzicht is de bewoonde wereld daar ook alweer relatief dichtbij mee. En ja, in medisch geval hebben we best wel een uitgebreide EHBO-koffer mee. En nou ja, misschien moeten we dat soort dingen ook wel. Dat is misschien ook wel leuk voor nog een andere video. Veiligheid op reis of zo. Ja, ik piep er heel even tussendoor. We gaan heel erg in op het stukje worst case scenario en dat we dan de Garmin InReach hebben. Maar ja, we zijn ook wel gewoon heel erg voorbereid op pad. En zo hebben we best wel wat reserveonderdelen voor de truck bijvoorbeeld mee. Denk aan een waterpomp, oliefilters, dieselfilters. We hebben slangetjes voor als die kapot gaan, moeren, bouten. We hebben zelfs een extra dynamo mee. Door ons is vrij oud, dus dat zou ook nog wel eens kunnen gebeuren dat die dynamo kapot gaat. Verder hebben we een hoop gereedschap mee. We kunnen bijvoorbeeld zelf de banden vervangen. Maar ja, we hebben best wel het arsenaal aan gereedschap mee. Ja, ook qua gezondheid. Ja, we zijn gewoon heel graag ver weg van de bewoonde wereld. En ook daar zijn we wel... natuurlijk zijn we niet op alles voorbereid, maar wel het een en ander. We hebben bijvoorbeeld antibiotica mee voor ons allemaal. Maar ook als verloskundige heb ik dus ook gewoon mijn hechtset bijvoorbeeld meegenomen. Met hechtdraad en verdovingsspray. Als het echt nood aan de man is en we zijn ver weg van de bewoonde wereld, dan maak ik dat gat in het hoofd van onze kinderen ook wel. Dus we zijn gewoon best aardig voorbereid. En over dat laatste stukje, dat gezondheidsstukje, daar denk ik nog wel een hele hoop meer te vertellen. Maar dat ga ik denk ik samen bundelen in een aparte video. Ja, geen adressen hebben, dat is ook nou wel een onhandige in het stukje op jezelf zijn. We wonen natuurlijk niet meer in Nederland, daar hebben we geen adres meer. Dus dat zorgt soms wel voor praktische onhandigheden, maar vooral ook... Een nieuwe bankpas bijvoorbeeld. Ja, een nieuwe bankpas als laatst. Maar ja, gelukkig komen we dus onderweg ook gewoon wel vaker mensen tegen. En zo zijn we dus uit Los Angeles door mensen uitgenodigd. Mensen die we in Alaska hebben leren kennen. Waar we dus nu langs gaan. En waar we dus nu echt een bulk pakketjes naartoe aan het sturen zijn. Want ja, dadelijk in Centraal-Amerika, dan is het opsturen van pakketjes helemaal een uitdaging. Hier in Amerika heb je nog wel Amazon lockers die eigenlijk wel heel goed werken. Maar straks niet meer. Dus alle verjaardags- en kerstspulletjes en zo, die gaan allemaal nu naar Los Angeles toe. Dus ja, dat niet hebben van een adres, dat is inderdaad nog wel eens een uitdaging. Ja, het grootste op jezelf zijn is denk ik ook wel het stukje de truck. En ik bedoel, op het moment dat we echt onverwachte flinke truckproblemen hebben, dan is dat wel een soort van crucialer dan in een huis. Op zich, we stranden niet direct snel in de zin dat we altijd wel gewoon eten bij hebben en drinken. Dus in dat opzicht valt dat mee. Maar als je langs de kant van de weg staat en je kunt niet meer verder, dan heb je wel een serieus probleem. Ja, dan precies. blijf je er niet gewoon een week of 2 weken staan. Maar tot nu toe heeft dat zich eigenlijk toch gewoon steeds
goed uitgepakt. Natuurlijk, En we hebben gelukkig een goede hotline die En we we hebben kunnen fijne bellen. Die hotlines. echt met ons meedenkt. En Ja. super fijn. Dus ja, daar maken we ons in de praktijk ook niet echt zorgen om of zo. En ja, we nemen dat maar gewoon hoe het komt. Ik bedoel, onlangs hadden we een platte band. Nou, daar zijn we 7,5 uur zoek mee geweest. Maar uiteindelijk loopt dat uiteindelijk ook wel. Dus daar hebben we ook al gewoon het vertrouwen in. En ja, het feit dat we gewoon ons huis bij hebben, ja, maakt dat gewoon... Maakt wel wat makkelijker. Maakt dat wel gewoon makkelijker. Ja. Eens. Ja, het missen van familie en vrienden, dat is echt wel het allergrootste nadeel van het reizen. Zeker. Ja, een nadeel waar we zelf voor gekozen hebben. Dat is ook eigenlijk meteen wel het dubbele eraan. Want achterblijvers hebben daar natuurlijk niet voor gekozen. Die moeten maar leven met onze keuze. En dat vinden we echt wel heel dubbel. Ja, want dat is op zich wel logisch. Maar aan de andere kant is het ook wel weer een hele grote stap om zo lang weg te blijven. Ja. Maar ja, het digitale contact daarin... maakt het wel een heel stuk makkelijker. Ja, Dus, we videobellen bijvoorbeeld heel regelmatig. En ja, dat maakt heel veel goed. Maar ja, soms ook niet. In geval van ziekte, wat eigenlijk nu in beide kanten van de families speelt. Dan wil je iemand gewoon een arm om iemand heen slaan. Ja, en dat kan digitaal natuurlijk niet. Nee, klopt. Dan wil je er gewoon soms echt gewoon fysiek even zijn. En dat is ook gewoon de reden dat we in augustus gewoon besloten hebben naar Nederland te gaan. om eerder naar Nederland te gaan dan dat we eigenlijk hadden bedacht. Dus dat was gewoon wel heel erg fijn. Ja, zeker. Ja, het in stand houden van sociale contacten. Dat was ook eigenlijk ook wel een heel mooie vraag. Ja, daar moet je echt wel moeite voor doen. Het heeft twee kanten. We posten natuurlijk gewoon heel regelmatig over ons leven. Dus mensen aan die kant... Die weten eigenlijk allemaal wat er speelt. Dus wat je allemaal gedaan hebt. Weinig nieuws te vertellen. Dus Ja. dat is aan de ene kant. Ja. Ja. En aan de andere kant, omdat je dan niet gewoon hele verhalen typt, dan krijg je van de ander ook niet altijd alles terug. En dan mis je zeg maar op een gegeven moment wel echt iets waardoor je merkt van ik moet er toch echt wel weer wat meer investeren. Ja. En jij bent daar beter. Ik ben nooit zo'n beller en zo'n apper geweest. Jij bent daar van nature een soort van beter in. Mij kost dat nog meer. Ik moet dat echt bewust doen. Want je merkt wel dat contacten daar wel gewoon een soort van anders in zijn. Zeker. Ja, je hebt minder diepgang eigenlijk in gesprekken. Omdat je elkaar gewoon maar heel oppervlakkig appt. Heel soms belt. Maar vooral appt eigenlijk. Eens. Dus ja, dat is wel gewoon heel anders. Ja, en de ene is ook beter om hele verhalen op de app te zetten dan de ander. Ja, Dus, klopt. Dat gaat natuurlijk beide kanten op inderdaad. Ja. Dus daarom vind ik het wel echt super leuk om ook wel zo echt te videobellen. En we hebben wel eens een borrel gedaan, maar ik merk dat het tijdsverschil daarin soms wel een beetje lastig is. Want dan wil je borrelen, denk je samen een wijntje. Maar bij de ene is het ochtend en de andere avond. En dan, dat is soms wel gek. Ja, dat doen we minder vaak dan dat we eigenlijk zouden willen of zouden moeten doen. Maar dat precies. is gewoon vooral die praktische kant, dat tijdverschil. Ja, heeft daar gewoon een grote rol in. Want anders kun je zeggen, heb je tijd. Maar nu kan eigenlijk alleen het weekend. Bij ons is dat iets minder handig, ook overdag als de kinderen er zijn. Dus ja, dat heeft echt wel gewoon effect. Zeker. En in dat opzicht missen we wel soms gewoon een boel goede gesprekken. Ja, eigenlijk. Zeker. Dat is wel gewoon heel anders of zo. Ja. En nu hebben we wel de Mugjes op reis, waar we gewoon een hele hechte vriendschap mee hebben gekregen. Dan zit natuurlijk ook gewoon in hetzelfde schuitje. Nou, schuitje klinkt gewoon van negatief, maar we hebben voor dezelfde dingen gekozen. Dus dat zorgt natuurlijk ook gewoon al meteen voor verbinding. Dus dat is wel gewoon heel erg fijn. En we zien ze ook best regelmatig, waardoor je echt betrokken bent in elkaars leven. Ja, klopt. En dat is natuurlijk gewoon met andere contacten toch gewoon minder, omdat je gewoon elkaar niet ziet, fysiek. Ja, klopt. Dat is echt wel een groot verschil. En dat is eigenlijk nog wel iets om wat we eigenlijk bij dat andere stukje hadden moeten doen over tijd voor elkaar. Wij merken dus de laatste tijd dat we zeggen, ik heb eigenlijk niet meer zoveel te vertellen. Ik bedoel, we beleven alles samen. Dus het is niet dat je dan vervolgens bij elkaar zit en kunt zeggen van, hey, hoe was jouw dag vandaag? Nou oké, dan kunnen we elkaar wel vragen. Maar, en daar zijn we ook wel benieuwd naar. Maar het is niet dat je dat daar hele gesprekken vaak
uit voortborduren Nee. of zo. Dus dat is echt wel een soort van een nieuw iets wat we een soort van ontdekt hebben. Dat we elkaar niet meer zoveel te vertellen hebben of zo. Hè? Soms een beetje dromen over de toekomst. Maar Precies, als dat er weer aankomt, dan wel natuurlijk. ja, klopt. Nee, we hebben elkaar nog wel genoeg te vertellen. Maar je merkt wel dat de De gesprekstoffen dag-to-dag dingen. Ja, dat is gewoon anders of zo. Ja. Ja, want je vraagt niet, hey, wat vond jij van de wandeling? Want dat vertel je gewoon tijdens de wandeling zelf. Ja, tuurlijk. Ja. Ja. Dus ja, een lang verhaal kort. Ja, dit is gewoon echt het allergrootste nadeel. Maar ja, Het is niet dat we onze keuze er nu voor gaan veranderen. Maar we proberen gewoon de beste van te maken. Ja, de beste manier, de fijnste manier te vinden om daarmee om te gaan. Ja. Ja, en wat we ook gaan kiezen als we in Panama zijn, hoe dan ook willen we volgend jaar juni een week of 6 naar Nederland komen. Om toch iedereen gewoon weer even net wat langer te kunnen zien en echt weer eventjes tijd met elkaar te hebben. Om wellicht ons vervolg naar Zuid-Amerika aan te gaan. Zijn jullie niet eens moe of helemaal klaar met het continu verplaatsen? Dat is een vraag die we ook onlangs kregen. En daar zijn we wel eens klaar mee. Oké, ik ben daar wel eens klaar mee. Het grappige is dat we zijn 2,5 jaar onderweg en we merken heel erg een soort van ritme in het... Ja, we reizen eigenlijk met seizoenen. We proberen eigenlijk gewoon lekker die seizoenen te volgen. En in Alaska hadden we heel erg de strategie. Als het goed weer is, gaan we erop uit. Als het regent, dan... Lekker binnen en komen we bij. Maar het was heel mooi weer. Dus we hadden uiteindelijk best een hoog tempo. Maar dat wisselt zich eigenlijk weer af. Nu, op dit moment, ben ik bijvoorbeeld echt een beetje verzadigd. We zijn helemaal... Ja, Alaska was een soort van de overtreffende trap in mooiheid en spectaculair zijn. En ja, dat is gewoon nu minder. We vinden minder fijne wildkampeerplekjes. En zeker. Ja, ik ben even verzadigd. Ik ben echt toe en even zon, zee, strand in Mexico. Even een paar weken niet uitzoeken waar we naartoe gaan. Het enige wat we moeten doen is waar halen we boodschappen, waar gaan we slapen. En verder niet zoveel. En dat wisselt zich af, want dat hadden we vorig jaar. Om deze tijd hadden we dat eigenlijk precies zo. Toen waren we ook gewoon heel even verzadigd. En je krijgt natuurlijk ook zoveel mooie indrukken. Ja. En op een gegeven moment dan ga je van mooi naar mooi en dan nog moois. En dan zie je het ook niet meer zo. Of het komt niet meer zo binnen. Dat is echt wel een... reismoe is echt wel een begrip eigenlijk. Soort van in de reizigerswereld. En dat bestaat echt. En daar hebben wij, vooral ik, dan nu even last van. Dat komt misschien ook omdat ik eigenlijk ook wel degene ben die de dingen uitzoekt. Zeker. Daar ben ik wel gewoon de regelchef in. Dus, gelukkig. Dus dat zal ook zeker wel een verschil zijn. Maar uiteindelijk loopt het ook wel weer, want dat geven we gewoon weer aan. En dan gaan we gewoon wel weer rustiger. En zo is dat ook gewoon wel tussendoor. Dat een van ons zegt van, joh, ik wil even een paar dagjes niks. En dan doen we dat ook. En zo geven ook de kinderen dat wel eens aan. Al moet ik zeggen, ik verbaas me over hoe flexibel dat zij zijn. Zij hobbelen eigenlijk soort van overal mee. Al vind ik het wel echt bijzonder dat soms dan hebben ze echt een hele lange tijd buiten gespeeld. En dan kom je op een mooi plekje, mooi weer. En dan hebben ze gewoon echt behoefte om binnen te gaan kleuren of binnen te spelen. En dan denk ik, kom naar buiten. Nee. En dan hebben ze gewoon echt even behoefte om binnen te zijn. En dat voelt heel gek. Maar dat was toch ook vorig jaar, dat was van afgelopen winter. Toen hebben ze ook... de hele dag buiten gespeeld. Met mugjes op reis. Wekenlang aan een stuk. En vervolgens hebben we afscheid van elkaar genomen. Nou, ik geloof dat ze... Een hele week. Dat ze een week lang niet buiten overdreven. Nee, behalve de activiteiten die we deden. Ja, maar ze waren heel erg bezig met knutselen. En lezen. En allemaal dat soort dingen. En hadden gewoon minder interesse in het buitenravot. En dat is ook prima. En nu ook trouwens, toch? Ja, klopt. Dus daar volgen we eigenlijk allemaal... ons gevoel in. En ook daar is gewoon heel belangrijk om lekker te blijven communiceren. En de ander te accepteren. Ja, en dan gewoon een beetje rekening mee te houden. Soms moeilijk. Voor wie? Een taalbarrière. Ja, dat was ook de vraag of we een taalbarrière ervaren
Ja, eigenlijk niet. Nu spreek ik vooral inderdaad over de periode hier in Noord-Amerika. In Europa was dat natuurlijk in diverse landen wel iets Moeilijker, anders. zeker. Maar hier in Amerika niet. Wij spreken natuurlijk allebei goed Engels. De kids ook. En de kids inmiddels ook, vloeiend niet. Maar ze kunnen zich heel, heel goed verstaanbaar maken. Allebei. Kunnen echt gesprekken aangaan met mensen. Dus nee, een taalbarrière absoluut niet. Ja, we gaan nu naar Centraal-Amerika. Dus dat gaat wel veranderen. Wij spreken namelijk geen Spaans. Maar ik moet inderdaad, met mijn to-do-lijstje staat inderdaad nog een Spaans cursus of podcast zoeken. Waar we met z'n allen Spaans in kunnen gaan leren. Ja. Want het is wel gewoon heel fijn om de taal te spreken. En Zeker. ja, dan kom je natuurlijk ook gewoon veel makkelijker in contact met de mensen daar. En dat Maakt het brengt- even een stuk makkelijker en en leuker. ik wil net zeggen, het brengt ook gewoon heel veel meerwaarde. Zeker. Ik bedoel, ik vind het, de mooiste ervaringen zijn ook vaak gewoon Met de locals. met de locals in gesprek gaan. En Een dagje samen iets doen en wat dan ook. ja, nee, dus dat is absoluut wel iets wat we willen gaan oppakken. Hebben jullie na 2,5 jaar nog geen behoefte om te settelen? Nee. Nee, wat dat betreft bevalt het ons eigenlijk nog gewoon heel erg goed. Hebben we verre van de behoefte om ons weer te gaan settelen. Daar zijn we ook eigenlijk niet echt heel actief mee bezig. We hebben nu het plan om dus door te reizen naar Panama, waar we dan volgend jaar voorjaar willen zijn. En we hebben het ook al echt wel serieus over een vervolg naar Ushuaia, naar Zuid-Amerika. Daar zijn we concreet nog niet mee bezig, maar dat is zeker wel een gespreksonderwerp. zeker wel een gespreksonderwerp. Kijk, we hebben toch wel iets om over te praten. Zeiden we net al een klein beetje. Hè? Maar we zijn gewoon allemaal nog gewoon heel happy. De kinderen ook. Die vragen we ook wel eens van, goh, zouden jullie weer in een huis willen wonen? Maar ja, zij willen gewoon heel graag ook nog gewoon blijven reizen en heel veel mooie dingen zien in de wereld. Dus daar liggen we allemaal wel lekker op één lijn. Dat hebben ze ook niet van een vreemde natuurlijk. Nee, natuurlijk niet. Nee. Maar goed, ja. Want als we er over nadenken om ergens weer te settelen, ja, dan zeker denk ik wel van, ja, hoe ga je nu van deze manier van leven ineens weer terug? En ja, ik weet ook niet of ik op die manier weer terug wil. Dus ja, heel af en toe hebben we het er wel over, maar ja, uiteindelijk komen we er dan ook niet echt over uit hoe we dat dan voor ons zien. En ja, ik denk als dat tegen die tijd komt, omwille van de kinderen of wat dan ook, dan zijn we er ook wel, ja, ik heb er wel vertrouwen in dat dan ook wel weer zo zijn weg vindt. Ja. En ik denk dan ook dat er genoeg andere dingen spelen, waardoor je ook misschien wel andere behoeftes hebt en dat soort dingen. Dus, dat voel je nu toch nog niet, dus waarom zou je er naar mijn idee nu echt te diep op ingaan, allemaal situaties uitdenken die toch en als het nog niet speelt. Nee, precies. Dus we hebben daar gewoon nog niet zoveel behoefte aan. Ja, ik denk dat we het hier maar mee afronden. Mochten er nou nog vragen zijn of nog andere dingen waarvan je zegt van, goh, hoe werkt dit? Vraag het vooral in de reacties. En als je het nou een fijne, leuke, interessante of wat dan ook video vond om naar te kijken, geef dan ook vooral een duimpje. En ja, ook laat even achter wat je ervan vond. Ja, YouTube vindt dat gewoon leuk. En wij zijn ook benieuwd wat je ervan vindt. Ja, precies. Nou, wat ik eigenlijk wilde zeggen is dat dat het voor YouTube gewoon belangrijk is om te weten dat de video leuk gevonden wordt. Dus doe dat vooral. Een duimpje. Doei! Doei!